gaat het nou met de verkeer van deze suikerpoezen? Nou, het gaat heel goed. Ja? Ja. Ja, je zei het is correct, dus zitten we in de olieballenteert. Mijn mama veegje. Oh, toen maar we krijgen... Ik word meer vregen. Tante, die doet nou de bouncer naar binnen. Ja, even zien, hè? Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is weer heerlijk reinerig waar. Check dit. Ugh. Ik ga de bandjes correct naar Squallen gebracht. En ik ben hier nu in de Westrein bij de bakker. Want je kent al je natuurlijk wel de tompoes. Je kent al je misschien inmiddels ook wel de krompoes. Maar er is nou ook de suikerpoes. Nou ja, en let het nou zo wezen. Wij hebben vanmiddag bij de omroep een vergadering. En we zijn wat soort leuk wezen als wij als personeelscommissie Elsen een suikerpoes jouwen. En een suikerpoes is dus een soort van tompoes, maar dan maken van suikerballen. Nou, dat jet goed. Ik haal ze dus hier op. Ik heb ze besteld. Helaas kan ik vanmiddag zelf net bij de vergadering wezen, bij het oorlis wezen. Maar nou ja, ik hoor er even 2 achteruit. Want ik zal morgen met een special guest zal ik een review doen over hoe lekker die suikerpoes nou wel of net is. Maar dat van morgen. Van Joet verder op de planning. Ik haal je dus nou de suikerpoesen op voor het werk. Dan ga ik even naar het werk. Dan ga ik naar Gordiek, want met kwarten beginnen de opnames van de documentaire. 4 in het rond, zo komt er voor het eerste hit. En daar moet natuurlijk ook klein bij on. Dat was handig. En gaan we een beetje uitzieken wat voor stijl klein we dwang gaan en nou, hoe en wat we dat doen. Dus ja, daar ga ik wel even nog in. Dus suikerpoezen naar de omroep en dan naar Gordiek. En dan zullen we eens even zien wat de dag verder brengt. Vanmiddag zo'n zaken boartje met een voetbalkameraadje van voetbalsquallen. Dus dat wordt echt gezellig. Jaren loos binnen van media. Dus een druk plande dag. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Jakkes. Maar eens even zien. Zie je bezig. Oeh, en hoe gaat het nou met de verkeer van deze suikerpoezen? Nou, het gaat heel goed. Ja? Ja. Ja, je zei het is correct, of zitten we in de olieballenteert. Het is correct of zitten we in een oliebal? Maar nou bent suikerpoezen. Ik ben ook suikerpoes. Ja, want ze komen inderdaad ongeveer, ja, eigenlijk een beetje bij de omroep. Wij hè? Ja. Ja. Oh, leuk. Dus het rent wel. Het rent als een tierlier. Nou, super. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik ga nog net in je preun, dus ik liet het je wel even weten. Al even in je vrouw, hè? Ja, dat doe ik zeker. Dat doe ik zeker. Jongens, wat waar. Maar ik ga ze. Kofferbak vol, achterbank vol. En ja, zoals ik zei, ik ken jou het zelf nog net in je pro, want ik zal morgen een review doen met een special guest. Maar ze ziet er wel super lekker uit. Maar eens even zien. Oh, lekker. Ik zal op naar de omroep, krijg er nog even wat dingetjes eraan en dan aanzien naar Gordiek. Nou, ik ben bij de omroep, dus ik zie dat ik ze snel in de koling krijg, want anders dan is het tekstseconde. Dus ja, daar gaan ze. Zo, de suikerpoezen zitten in de koling. Zit nog correct op kantoor wat dingetjes eraan en dan aanzien op naar Gordiek. En dan weer horen hoe en wat met de kleding. Nou jongens, ik heb een nieuwe tattoos en nieuwe kaartjes, dus die weer bezorgen. Ik zal nu op naar Gordiek. Ik ben heel benieuwd. Ik kan er mooi van opsneupen. Krijg wat. Ik ben in Gordiek en het idee is dus om jullie even te bepraten van wat is er al hier mogelijk, wat is het idee, wat ga ik inholen, wat ga hun inholen. En ja, dan is het per keer een outfitje hier uitziekje, dus dat is wel cool. Ik zal gaan naar binnen en ik laat je maar alleen weten hoe en wat. Hier is echt meer dan genoeg leuk te vinden. Dus dat mag wel goed komen. Toppie. We hebben alles tropraad. In principe kan ik gewoon iets uitzieken wat ik mooi vind en wat ik erbij vind pas. Eventueel vragen ga ik dat natuurlijk altijd vragen. En dan als ik weer klaar ben, kan ik het weer ombrengen. Nou, krijg wat. Het rijdt. Ik zal gaan naar de auto op naar Broeksterwoud. En van de middag komt Jurre Boartje met zaken. Dus dat wordt wel even gezellig. Ja, ridder, Lois ridder, Ilde ridder. Dus Ian Grutte, bende. Ik ga er nog in. Hey, later. En ik ben weer thuis. Jelke helpt Ildo op, dus ik heb nog correct even wat doen. Want ik ben nog even langs de winkel geweest. Want Ildo is eind deze week jitje. Het is alweer 3 uur, dus ik hier nog even een kaartje hellen. En nog een iets kleinigheidje, want nou, we hadden al een fiets, dus dat is best wel een duur cadeau. En ik hier nog een cadeautje. Misschien je hier, dus ik even pakken. Deze zie ik nog. Dus die zal ik nog snel even inpakken voordat Ilde thuis komt. Dan had Zaak ik even wat te Jan en jou, Jelke en ik de fiets. En dan kan Zaken dat nog even aan.
pakpapier. Echt frozen pakpapier natuurlijk, hartstikke leuk. Mooi lintjes voor eromheen. Een trui voor op de taart. En nog een opblaastrui. Ik hield wel vlagjes en spul, maar ik zeg dit is nog, ik denk dat maakt het wel even aan. En ze wil heel graag, want ja, op Famke je wordt iedereen sminkt. Dat voelde ze echt helemaal geweldig. Maar dan zeg ik dit. Er zijn gewoon stickers. Nou, sure, dan ga ik er echt volle werk van. En dan is het echt nog super mooi. Echt nog met glitters, vlinder, prinseska. Dus daar een prutje van mij. Dan ik denk dan is dat een soort van smink. En ze wil per se roze kwarktaart. Dus dat ga ik mij dan nog wat nieuwe varkjes. Want nou, ik weet net waar die bedarje, maar die ben altijd op. Dus even een paar naaien. Oh ja, en ik hier nog lampions kwam ik voorbij. Nou, en ik weet dit net of we dit hier wel erin gaan met Sint Maarten. Maar ik denk dan hak het maar in de hoes. Want ik weet net meer wat die van vorige hier ben. En die van zaak weer aardig verrijnd. Dus dan kun ze altijd deze pakken. Of ze mag nog wat knutselen op squalen of hier thuis willen. Maar dan ga ik in ieder geval de stokjes. En ik ga lampions. Dan kun ze altijd erin. Ik ga nu nog een kwartiertje. Ik zal het en die 2 cadeautjes voor Ildo inpakken. Die en die. Nou, sure. Ik alweer klaar. En dan wil ik dit pak papierbroeken voor Ildo haar fietsje. Nou, dat wordt heel mooi inpakken. Want we hadden hem al in zetten. Dus dat wordt natuurlijk van je meter. Maar... nou, ik denk dat ik hem hier maar in de hoer zet, Jonas van tevoren en dan er wat omheen wikkelen. Dus dat mag het maar even op het laatste moment. Maar dit vond ik wel heel leuk, maar dit glitterke. Dus die lees ik erbij. Dit, cadeautjes bij klaar. En ook met opzitten, want was een heel dood. Hey, Moskje. Hey, Hey, hoe is het? goed. Hoe weet je? Goed. Echt goed. Ja, Rijn dat ik heel hut krijg. Ja. Jeetje. Wat gaan we die in bij juf? Shit. Ja, dikke Rijn, hè? Ik ga kroepels maken. Kroepels? Ja. Kroepels? Wat ben dat? Kroepelhintjes maken. Echt weer? Ja. Reep mij zwarte stipjes? Nee. Wat dan? Beetje de oren. Beetje oren. Die stek pakt. Die stek pakt? Ja, die stek. Die stek? Oh, geen kroepelhintjes, maar orenbeestjes. Ja. Eerlijk bij? Ik weet het. Stiekelbargjes. Ja. Stiekelbargjes, want het is jest. Hij hem stiekelbargjes maken. Ja. Dit zijn stekken, ze prikken, prikken, prikken. Ja. Wat leuk. En toen maar verklijven. Toen maar verklijven. Mami, Ja? mijn mama het veegje. Oh, toen maar we krijgen... Hij gaat meer veegje. Ik word meer vrije. Wat voor kleur weer het kroepelhintje? Nee, net kroepelhintje. Wat voor kleur weer het stiekelbargje? Kleine beetje. Mijn klaai? Ja. Hij moet mijn klaai maken en dan prik ik eens erin. Ja. Oh, wat leuk. Nou, mem is wel heel nieuwsgierig. Maar die ik in mijn hoes. Oor een keer. Wat even een doekje. Dat toch, mem. Maar eerst even de klaai met droegje en dan mijn oor een keer mij. Oh, wat leuk, sis. Nou, maar even dit het, ik. Ja. Ja. Wij zullen even zitten. Nom, nom, nom. Nou, wij zullen even Jaren en Lois ophellen. Waar zullen we nog meer ophellen? Oh. Jurre? Ja. Jurre, zul je op mijn zakenbadje, hè? Ja. Dus ik zal even een keppeltje ben ophellen. Kom maar uit, stap ik gauw in. Ja jongens, we zijn haast compleet. Dit is de bende van ellende uit Driessen. Ja, kan je erop pikken. Ildo hier niet zin om te sliepen, hè? Nee. Die zei van ik wil gewoon wel een badje. En Zaken die zal er zelf wel omkomen. Die zal eerst nog wel even voetballen. Die zal zelf wel komen. Dus dan gaan we aan een lekker badje. Wat gaan we doen? Gaan we wat betocht? Ik weet nog echt dat we het hebben. Voetbal, die kans is vrij groot. Het is wel een beetje weer boeten. Maar zaakvoetbal ik wel eens in de waterskamer. Of je door de bouncer even in de hoes. Kijk wel. Kom door. Bouncer? Nou, als ik de bouncer in de hoes, dan kan je hem droeg worden. Dat is wel een goed idee. Tante, die doet nou de bouncer naar binnen. Ik ga even zien, ja? Ja, we gaan even zien. Ja, ik kom lekker op. Oh, wat ze maakt het hem misschien. Ja, dat is ook lachen. Dit is een vlag, maar dat is wel. Ben ik heel vrij, hè? Hallo! Heb je het nieuws lekker nog, ja? Ja. Ja? Welkom bij de nieuwjarenvlag. Hey, hoi! Hey, hoi!
Dit is de jarenvlog. En dit weer de jarenvlog. Voest dit nou een leuke jarenvlog? Dan blauw, dan kom hier via het net te abonneren. En ze helpt te downloaden voor je tablet als telefoon. En naar het chatvlog. Hey hoi! Zaak is er inmiddels, hè? Gaan we jullie in het cel zetten? Oh, tegen je zit in de cel. We zijn aan het ezelje. Want ezel in. En Saak had ezel. En ik moest ezel En ik kan er niks aan Jurk net. En wat is er, en wanneer krijg je een ezel dan? Dan, ja, dat 2 keer. Ja, Ik aan één. ja, hier is het. Oh, en dan elke keer als het fout is, krijg je een letter. En wat dan is het? Ja. Oh, oké. Oké, go. Ik ben... Ja, druk. Ik ben Tink. Goed zo, Lois. Je werkt nog raak. En Hilde doet op reis. Je is op vakantie, hé. Die met de klas? Ben je steen op vakantie? En Zweden. Naar Zweden? Dan moet de pantoffel zo maar, ja, nee. Ja. Ja, man. Ondertussen zal ik nog even wat vlogs uploaden. Die ben bij mij aan het watchen, dus ik even hetzelfde hebben. Bist je op vakantie, Bister? Hast lang reizigen? Ja. Ja, hoe lang moest je rijden? Ik ga niet. Ja, hoe lang? In nietsjes. 1 minuutjes. Jongen, jongen, jongen. En ook eens op het strand. Nou, Nee, ik ben Nederlandse. oh, bij de Nederlandse. Nee, ik ben zwemmen. Zwemmen? Ja. Nou. Dat is toch leuk. Kijk, kan jij het Hel is dan wat leuks op? En zie hoe het je gaat. Hoe gaat het je? Goed. Mooi. Nou, laat eens wat zien. Het speelt net stik, hè? Zaken, je bent wel binnen. Let eens zien, Lois. Hoe maakt dat? Ja? En waar is nou Lois? Ik. Jura. Dan Zaken. En dan... Oh, leuk. Sjus. Lois weg. Ik echt helemaal... Oei. Hoppa. Nee, laat me rijden. Goed zo. Tikkel. Ja. En wat het dit was hebben dan. Oh, wat wordt het hier gezellig. Oh, ben het al die vriendjes? Ben ik mij op vakantie? Ja. Wat leuk. Schat. Nou, de ben je van mij wat. De vlog die upload wil. Ga ik omzetten, dus die had dan wel even zien tiert nodig. Ik zal nog even wat eten vast tarien, even wat watteltjes snijden, siepeltjes snijden. En dan gaat zaken. Zit die gemaakje brouwen? Nee, die gaat je net in. Jurre bedoelst toe. Nee, die gaat je net in. Die gaat je tegelijk met Jaren en Lois naar huis. Die bent vlak bij Jaren en Lois. Dan neemt tante 5 euro van mijn huis. Dat is toch een goed idee? Maar je kan nog wel even watchen, hè? Het is nog lang niet tijd. Mensen staan met eten beginnen. En wat zei ze dan? Wij soms zeggen. Vond het nou een leuke? Abonneer je. Zetten. Dat is ook een hele... En via het net. Chill app voor te downloaden voor de tablet als de telefoon. En een nieuwe. Slag. Hey, ho. Oh, een nieuwe chatvlog.